Heb een goeie man. Zo even, hè. Heb een goeie man. Heb een goeie. Nee, zinnen. Die ongelooflijke vriendschap die we altijd horen en het onvoorwaardelijk ervoor waar wij zijn staan. Ja, dat gevoel kreeg ik echt weer, daar kreeg ik heimwee naar. Er is niks wat zo goed weet wat we mij maken dan dat groepje jongens. Luister naar de wind. Ja, een beetje kommer in, hè? Boodschap in de wind. Ja. Ja. Maar maak het van Oké, next. De tijd tikt door. We stoppen in het niets. Dus waar wacht je op? De tijd tikt door. Waar wacht je op? De tijd tikt door. Het gaat mij vooral om dat soort dingen, om alleen maar het positieve daarop te focussen. Ja, ja nee, dat is goed, dat probeer ik ook. Je hebt gehoord de reunie van de fanclub. We hebben ooit in 2012 weer het volgens mij ook hier in de sporthal. Hier weer een grootste fanclubdag. Nou, die werd van 2000 mensen toen. Dat waren alle gewoon leden en die kregen om de 3 maand kregen die een blad. Een fanclubblad en dan hier werk al onze eigen column in, zeg maar. De Kees column, Nico hier een kookrubriek, de kook van Anne Kook met Nook. En Peter hier dan ook een rubriek die de kreet van Peet. En ik die dan meestal een verhaal over wat we die maanden in die maand mij maken hier. En dat weer wel hartstikke leuk. Hey Pop, kom staan bij ons, hè? Wat zei je? Dit is de kleindochter van Peter. Ja. Nou, die had een mooi feestje gewoon. Dus ja, we dienen al hier, dat weer leuk en dat weer een hele hechte groep. En dus we zeiden, nou, we spelen nou weer in de gemeente en we een keer de reunie houden van de fanclub. Dus om even bij te kletsen hoe het met iedereen is en zo. Gaat ze straks meespelen? Dat niet, denk ik. Maar ze vindt het prachtig. Waar is Beppe daar? Tja, daar. Spannend, hè? Zo'n fanclubdag. Reunie van de fanclubdag. Goedemiddag allemaal, dames en heren. Jullie zijn allemaal niks veranderd, hè? 2000 mensen. En dit is er nog van over. Blij dat jullie er zijn allemaal, fantastisch. Dit is de harde kern inderdaad, Kees. Daar heb je helemaal gelijk in. Zijn jullie de harde kern? Ik stel me eigenlijk nooit de vraag van, heb ik het nou helemaal makken van mijn gevoel? Nee, dat net. Ik zit er eigenlijk nooit bij stil, want ik ben eigenlijk altijd weer verder om te denken van wat is mijn volgende stap? Waar heb ik zin in om te doen? Waar lijkt mijn uitdaging en mijn ambities? En dat is natuurlijk altijd in de toekomst. Dus ik zoek net zo vaak weer waarom. Als mij nou vraagt, hoe zus waarom, dan ben ik er wel heel grutsk op, ja. Ik zat toevallig 3 weken geleden bij mijn moeder zat ik dat te bekijken. En toen zag ik onze eerste optreden in Ahoy. En er stond dan op de borden buiten stond Toto, UB40. En er stond de kast bij. Nou, dat was natuurlijk fantastisch om dat weer te zien. En als wij met z'n 5 op de bühne staan, dan gebeurt er gewoon iets. En dat is heel grappig, want dat hoor ik ook altijd van mensen uit de zaal. Van jullie, als jullie samen zijn, dan gebeurt er iets. Ik vind uw staal zo mooi. En het Friesk. De Nijerdij. Abelense stadion, we hebben toen spelen gehad. Ik zou het nou eens horen. De nacht is voorbij,
De zin is vrij om heeg te gaan. 5 jongens uit het noorden van Friesland krijgen ongeveer een 80 missie. Ze willen de beste band van Nederland worden. De grote terugbraak komt met een concert van 12.000 mensen in het Abel Lenstra stadion. Haar nieuwe single, Een nieuwe dag, bestwarmt nooit dat concert de hitlisten en zo schreeuwt de kast Nederlandse en Friese popskiernis. Het is precies wat de bandleden vereren. Dat ik niet bij die ben. We was net via, wij waren natuurlijk vanaf begin jaren 90 eerst als coverband en ontzettend hard aan werk geweest om er te komen. Ik alle geld weer investeren in die band en onze eigen concerten organiseren. En alle jaar dus werk op jongen op een gegeven moment van nou, als we de baan naast hadden, dan wordt het niks. Want we moeten echt alle dagen, maar we noemen schroop, maar alle dagen, maar we moeten echt de beste band van Nederland worden. Dus wij gingen een studiootje maken of een oefenruimte. En dan zie je gewoon, we zaten nog een jaar naar het kantoor, gingen wij repeteren. Dus ja, die dingen mijn daartoe konden wij als Friese band uiteindelijk troostoten. Nou, we gingen vanzelfs Teken van Leven en Raak, dat waren onze eerste hitjes. En die kwamen dan de hitparade binnen en zo. En we kregen het stadion, Abel Lenstra stadion, net van neer zo vol. Dus we gingen wel een achterban. Het zingen tof toen. Ik weet niet correct hoeveel dat er was, maar in elk geval. Dus het kwam voor ons net als een donderslag bij heldere hemel. Ja, wij waren er gewoon helemaal klaar voor. Dus daarom konden we het ook aan. Daarom hebben we ook die hectische jaren overleefd. Ja, we hadden zo'n lange aanloopperiode dat we echt er helemaal klaar voor waren. Ja, we willen toch iets voor je doen natuurlijk. Vandaar dat wij de gehele kast en zeker Siep van de ploeg bereid hebben gevonden om hier vanavond te zijn. Dan komen ze, de kast! Jullie bestaan al 10 jaar, hè? Ja. Jullie werden eigenlijk de Stones van het Noorden genoemd. Ja, dat is een goede omschrijving, denk ik. Ja, dat hoor ik. De Stones van het Noorden, ja. In de jaren daarna bleef de kast een van de populairste bands van Nederland. Maar een van de grote hoogtepunten, 3 uitverkochte shows in het Gelderdoom van zo'n 100.000 fans. Ze winnen onder oren een Edison en krijgen een gouden harp voor haar een hele oeuvre. In totaal verkeerpjes in die jaren haast 1 miljoen platen. We hebben woorden zonder woorden en we lezen elkaars ergernissen en naar elkaars gedachten hoeven wij al lang niet meer te gissen naar je daar. Maar aan het grote succes zit ik aan oren kant. In 2001 ontstaan er scoren op het zakelijke vlak en rekkert de kast uit evenwicht. De commerciële druk is heeg en Siep besluit dat het tijd wordt van wat oors. Nou ja, eigenlijk was het leuk tot aan het moment dat we dus die sabbatical in gingen lassen. Toen was was de tank wel een beetje leeg bij iedereen. Ik weet nog wel dat wij op een gegeven moment, ik reed heel veel met Siep mee. En op het laatst waren we echt 1 of 2 minuten voordat het optreden begon, kwamen wij nog een keer aanrijden. Snel eerst in de auto nog in, toen hoorden we het intro al lopen. Nou, dan kom je daar zo'n feesttent binnen waar 4.000, 5.000 man staan. En dan op dat moment ben je in één keer bewust, oh ja, we moeten nog even optreden. En dan op een gegeven moment zit je op je lijstje te kijken, oh, nog 10 liedjes, weet je wel. Dat was begin 2002. En toen riep Siep ons bij elkaar en hij zei van, ik wil ermee ophouden. Ik wil ermee stoppen. Ik merkte gewoon van mezelf dat ik steeds meer gevangen kwam te zitten. En vooral in het feit dat wij een bedrijf worden weer met een hele soort mensen. En een soort van piramide. En ik zit daar bovenin. En ja, dat in het domino-steentje een minder dij hier, dan normaal als een auto verkoopt, is die auto het product. En dan van zo'n bedrijf. Maar ja, ik wie het product, mijn kop. Dus ik zei mijn kop, dan maar weer een nieuwe cd uit en maar weer een release van die cd. Ik ben helemaal klaar met mezelf, met die kop. Alle keer maar dingen te verkopen en commercieel succes maken. Dus ik wil heel van de hele commercie af. Ik wil helemaal weer om naar niks. En dat kon net. De enige manier dat we om er even helemaal mee te stoppen. Met wie net zat ik
volledig stapje voor. Want ik ben wel heel trots op uw muziek en zo. Maar ik kon aan Siep wel merken dat hij op een gegeven moment gewoon echt helemaal op was. En hij is wel de speel van de band. En via hem gaat wel de energie de zaal in. En vanuit de zaal komt de energie via hem weer bij ons terecht. En die energie die kwam de zaal niet meer in. Dus die kwam ook niet meer terug via hem naar ons toe. Dus op een gegeven moment, wat ik zei, dan was het voor mij ook van, nou ja, nog 10 liedjes. En je was helemaal niet meer bewust van waar je mee bezig was. Er komt natuurlijk op de jonger komt er volle meer aan. Dat is interviews zowel tot als jonger gaan. En dat is goed. Ik denk wel dat we in die tijd echt wel een band wien. Dus er waren ook wel documentaires, TMF, de Tros en weet ik al die maken. Dus dan kwam Elsen en kwam wel goed dat zijn jocht. Dus ik denk dat als we echt wel een band wien. Alleen mijn interviews, ja, dan was het toch altijd de jonger gaan. En dus ik denk dat er op zich gewoon een heel soort aankwam. En dat is er echt wel een beetje klein mee vind. Maar ik kijk naar een oren wees dat we, ik denk dat ik het in Nederland meidjes ken, maar dat in Boeteloon ook kennen. Dus ik kijk naar een Engelstalige plaat, Clear, zo'n beetje. Maar samen met Nico, onder de naam Spanner. En die, daar ben ik toen helemaal indoken. En daar ben ik ook lieke fanatiek indoken als mij de kast. We hadden allemaal wel een beetje het gevoel van, misschien is het niet eens zo'n heel slecht idee om eens even er tussenuit te gaan. Maar we hadden wel het gevoel van, zo was toen modern onder bandjes, van een sabbatical hier houden. En dat had ik ook wel voor ogen, van gewoon een jaar ertussenuit. Maar ja, toen kwamen we dus in het jaar dat we die contracten nog afmaakten, die optredens nog deden, kwamen we dus achter dat Siep eigenlijk niet kon vertellen dat hij ooit wel weer iets met de kast wilde gaan doen. Voor de fans van de kast is het joert een emotionele dag, want jong spelen de kast wordt allerlaatst met jonger Siep van de Ploeg en drummer Nico Oudhuizen. Na 18 jaar zullen Siep en Nico verder met de Engelstalige band Spanner. De 3 oerblunde bandleden zullen op zoek naar een nieuwe drummer en jonger. Die nieuwe drummer en jonger binnen Fokke de Jong van Normaal en Jan Tekstra. Siep en Nico bezieken onderwielers haar een geluk met de band Spanner. Maar allebei de projecten waren geen succes. Siep rucht hem daarna op zijn solo-carrière. Nico gaat aan de slag als producer en de andere bandleden rucht zich haar op het jaar van muzieklessen. Maar ze wrakselen nog alle jaar met het opjaar van de kast. De kast, daar had ik 18 jaar van mijn leven in zitten. En dat zou in één keer helemaal uit elkaar vallen en wegvallen. Op 1 januari 2003 stonden Peter Siets en ik gewoon met lege handen. Eigenlijk winnen we nog maar 4 jaar echt dat we ervan leven konden. En muzikaal denk ik dat er nog een hele grote in ziet. En dat we jammer dat stoppen. En ik denk dat we nog een hele grote mensen bereiken konden die we nog net bereikt hebben. En dat we nog een heel soort mooie dingen doen konden. Maar ik wist wel dat we weer wat we zongen. Want wie ben nooit uit nog geen eigenlijk persoonlijke ruzies net. Die hadden nooit wist. Dus je kan zo bij mij maar wat doen. Op een gegeven moment begon het toch wel weer te kriebelen. Om bij de jongens weer muziek te maken. En dat ik in dat genre van dat Nederlandstalige, Friestalige, die combinatie. En wat we aan oeuvre maken gingen, dat we natuurlijk zonde om dat net meer op de planken te brengen op een gegeven moment. Dat begon wel te kriebelen. En toen organiseerde ik een grote de Friese Music Night hebben we hier. Ik denk, god, dit zou wel een fantastisch mooi moment zijn dat we nou weer samenkomen. Misschien is het wel een beetje het vergelijkje met iemand die het emigreren gaat. Vanuit Friesland, zei hij dan, naar Australië. Die had ik altijd heimwee naar het Heiteland. Dat gevoel heb ik bij de kastek en bij de jongens. Van, je had het, maar er is niks wat zo goed weet wat we mij maken dan dat groepje jongens mijn waren. Dus we hier een soort van verbond mijn waren. Was mij net oordelijk koest. Dus alleen maar met hun. En die vriendschap, die ongelooflijke vriendschap die we altijd horen en het onvoorwaardelijk ervoor waar wij zijn staan en door moeilijke momenten heen slepen en mooie dingen mijn meidje, euforische momenten op het podium dat de hele tent explodeert van enthousiasme en dat kon ik alleen maar met die jongens delen. En daar kreeg ik op een gegeven moment echt weer
ja, dat gevoel kreeg ik echt weer, daar kreeg ik heimwee naar. De tijd tikt door, we stoppen het niet. Dus waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? De tijd tikt. Wat duurt dit lang? We stoppen het niet. Normaal was dat zomaar klaar. Dus waar wacht je op? Hoe hij hem toen weer oppakt? Hoe hij het ook weer oppakt? Wat ben toen weer de eerste stapjes geweest die... Nou, dat is wel tekenend voor bands die weer op een gegeven moment dingen bijlezen. Toch, nou, maar de zoveel bepraten, dat is echt heel leuk. Dat we hier op een gegeven moment de meest neutrale groen maar uitzocht. En ik dacht bij mezelf, nou dat is bij Peter. Want daar is het ooit echt begonnen. Dat is de 30 jaar geleden echt begonnen. Bij hem achter in het hokje. Laten we dan daar maar aanpraten. Wij zeiden al, nou, dan hebben we dus die in. En ik geloof dat we de kwartier bij was hier. En ik zei van, nou, ik dus de vraag van, jongens, ik ga een plan. Wil je met mij optreden tijdens de Music Night? En ze we dat muziekje. En na een kwartier kwam de bitterbal op tafel en weer klaar. En we hadden echt een geweldige band met Jan Tekstra en Volker de Jong. Dat zijn echt supermuzikanten. Misschien wel wat te goed voor ons. Maar toen speelden we diezelfde nummers weer met Siep en met Nico. Ja, en toen was het dan, ja, zo moeten die nummers klinken. Het was echt weer van, ja, het is toch een bepaalde chemie die door de jaren heen kweekt met z'n allen. Toen hadden we zijn daar geen voor. En de dingen die er west had, die smeten we naar een kant. En ja, we gaan lekker spelen. Dat is het eerste moment geweest, ja. En toch alle druktes van iedereen had het vrijland worden voordat we nou pas, ben we haast al wedstrijden hier verder, dat we nou, zei ik van, we zijn nou weer helemaal op dat punt waar we weer toen we begonnen. Qua alles. Dat is juist dat iedereen groeit is. Dat kerst om deze cd die we nou maken, ja, merk ik dat. Zo'n prachtige cd hebben we maken en dat iedereen met vestjes komt. We hebben te volle vestjes gewoon. Ja, en dat in het verleden wie dat echt wel zo, maar toch oors weer. Maar misschien, ik denk dat dat altijd wel op het moment zo is, dat je weer iets maken gaan wij gigantisch achter staan. En dat zei er eigenlijk al genoeg. Ik koester de momenten die ik bij haar ben. Lang had ik nodig voordat ik mijn ritme vond. Vertrouw op het heden doordat ik mijn verleden ken. Ze weet wie ik ben weer tot leven gekust. De tijd is als de wind die langs mijn oren zuist. In eenvoud en liefde, in een oase van rust. Vertrouw maar op mij, reik me jouw hand, fluistert ze zacht. Nou, we gaan zijn van, we willen 25 hier de kast en dat willen we vieren met een theatertour en we willen een plaatmaatje. En zien waar we nou stenen en wat we naar het wang kennen. Nou ja, pakken we gitaar en dan beginnen we wat te pielen en dan... Je bedenkt een onderwerp bij Schreeuwjoren, toen dacht ik dat ook over de vriendschap met mijn oude maten uit Rijtsem. Ik had in het Fries schreeuwen. Nou, dat is op een gegeven moment, maar de band beslist dat dat toch in het Nederlands moest. Maar binnen in het hart. Nou, ik begin vaak gewoon wat te spelen en dan shuffle dat er wat komt. Het thema ik dus nou al, want dat moest er ook in. Nou, krijg wat sterker. In Nederland zit het net wat sterker, maar dat jij hem straks.
Hoe lang is het nou alleen? Ga hij als aan die net schoen? De boot bij zelfs begin of we spadel voel. Komt heel tijden vaker voor dat ik er rond denken mat. Al die jaren mij elkaar en liek het fieste kwad. Nu drinken we het leven door en lachen net als toen. Om verhalen die telkens weer net wat sterker zijn dan toen. Nooit gedacht dat het deze keer me toch net wat meer zou doen. Het is echt een bepaalde tijdsbeeld van u als mensen. We zijn al hier om de 50 heen, dus dan gebeuren er dingen in je leven. Onze ouders worden al hier ouder en de mensen die hebben ze altijd steund met onze muziek. Dus daar gaan ik een paar nummers horen van die just brozer worden. Kees het dan helemaal nummers kruin, ziet het dan helemaal nummers kruin. Dus het is echt een soort van gevoelens die collectief binnen die we naar voren brengen. Ja, ik merk ook dat bij iedereen de berusting er wat meer is en wat minder ambitie, minder ego en we zijn echt hechter dan ooit. Ik word alweer wat ouder, toch nog alles op een rij. De vogels zijn weer terug en zingen nu voor mij. De dagen worden warmer, de nachten zijn nog koud. Alles begint opnieuw, maar het voelt vertrouwd. De zon begint te schijnen, zet alles in het licht. Jij lijkt veel ouder, ik hoop niet dat je zwicht. Een leven dat zo lang duurt, toch komt het einde steeds te vroeg. Ik hou me voor, we hebben tijd genoeg. God een beetje boeten jezelf. Hè? Als je al die successen hebt en dat je zoveel de succes had, dan is het eigenlijk veel te haast niet eens dat het daar hoe komt. Dus juist er op een bepaalde manier naar. En ik kies soms weinig contact met mezelf daarin. Wat ik zo correct zei. Ik ben nou volle meer bewust met alles wat ik doe. En eigenlijk geniet ik er nou wel meer van. Dus dat betekent dat ik er nou gelukkiger ben, zeg maar, met de situatie. Ik hoop dat het nog heel lang doorgaat. Dat we het nog heel lang kunnen volhouden tot ons pensioen. Dat het is toch een soort van levenswerk. We hebben het echt met helemaal niks met z'n vijven opgebouwd. En ja, het zou mooi zijn als we de eindstreep halen. Nu met dit album op de planken heb ik echt het gevoel, ook met het hele 25 jaar dat we bestaan, voor mij dan 20, heb ik het gevoel dat het allemaal weer bij elkaar komt. En je merkt het ook in Friesland, als ik in Harlingen kom, iedereen heeft het er ook weer over. De kast is weer een onderwerp geworden. En eerst was het een dingetje erbij. En nu heb ik het gevoel dat het voor ons allemaal weer een basis is. Een stukje basis om weer verder te gaan. En ik vind nu ook, en dat vinden we allemaal, dat we nu ook productief moeten blijven. En gewoon zichtbaar moeten blijven. En dat iedereen ook zijn dingetjes daarnaast moet blijven doen. Want van alleen de kast kunnen we niet meer leven. En ik denk dat het ook niet meer, dat niemand dat ook meer ambieert. Ik bedoel, van iedereen heeft ook die dingetjes daarnaast nodig om weer die energie ook in de kast gewoon te kunnen geven, zeg maar. Ik moet er niet aan denken om weer 170 keer per jaar in een feesttent te staan. Want dan krijg je uiteindelijk weer dat het je te veel wordt. En nu is het gewoon geen moeten meer, het mag. En omdat het mag, is het gewoon extra genieten. Omdat het eigenlijk gewoon nog steeds zo leuk is als dat het vroeger was.
We zien dezelfde sterren, dezelfde maan. Ja, ja. Fijn hoor. Ja, ja. Dat is... Ik was toch handtekeningen zetten. Ik had eerder een vrienden gekregen op Facebook. Ja? Van fan to fan. Ik van hem. Ze kennen haar wel komen, maar ik kreeg het strokkenhoofd terug. Oh, nou dan... Want ze had kanker. Och. Dat is Mary Benjaar. Nee, ze zit vroeger altijd bij die Friese vlag altijd. Ja. Ja, die opereren we. Oké, dus ik ga hem beschrijven Ja, mooi. opzetten. Dank je. Hè? De mensen kennen straks Muis op het podium staan en dan kennen ze hun favoriete kast noemen, Muis jongen. Dus een begeleiden wij hun. Ja, dat is natuurlijk wel leuk. Dat hebben we op Facebook hebben een actiedier. En nou, daar binnen een stuk of 20 voorstellen nu kwamen. Nou, en die gooien we straks in mijn gitaarkoffer en dan pakken we mensen, pakken we die dingetjes eruit. En dan, dat is wel leuk, die mensen hebben muziek op het podium. En er zijn sommigen die wezen al jaren om samen muziek bijvoorbeeld naar je dij te doen. Of als ze vliegen kon, of wat ik maar. Ik wil nu mijn podiumangst proberen te overwinnen. En eindelijk mijn droom te mogen waarmaken met het liedje Het vuur van de liefde. Om dat samen met de kast te zingen. Ik hoop dat het gaat lukken. Lieve groetjes, Tamara Twilt. Het vuur van de liefde, kennen jullie hem nog? Roelof, neem jij alles op, jongen? Prima. De stilte duurt te lang, je bent aanwezig. Zo onbereikbaar als ik in je ogen kijk. Er groeit een afstand tussen ons beiden, we gaan elkaar steeds meer ontwijken. En woorden bereiken geen doel. Onrustig vertel je dat je weggaat. Je wilt de stad in, je moet er even uit. Er is een leegte als je weg bent, het is of je vlucht en voor me weg bent. Ik twijfel, heb ik jou nooit gekend. Nou, bedankt voor de geweldige dag. Ja, leuk. Ja, leuk. Super. Ja. Nou, tot de volgende keer, hè? Heel goed gedaan, meisje.